Welkom, dames en heren. Het is de week of juni 27 tot en met 3 juli. Heel veel van jullie komen achter dat mensen het niet de waarheid gesproken over een project. Mensen gaan recognize dat een weegschaal zegt dat een project was een weegschaal en het niet de waarheid gesproken. Een heleboel communicatie-informatie is nou boven water gekomen en mensen krijgen inzicht en recognize de leugens en deceptiveness en hoe een boodschappen en een ram had opened the door en gaf illegal mensen some soort van vergunning in Nederland binnen te komen. Dus mensen nou recognize wat een ram en een stier heeft gedaan. Mensen recognize dat een ram en een stier zegt dat some sort of a project was voor ze. Mensen recognize het is niet waar. Een jong Stenbok-vrouw wordt de grootste vijand. Mensen, een jong Stenbok-vrouw is nou gepakt samen met een Leo. Mensen nou recognize dat deze jong Stenbok-vrouw en een Leo zijn vrienden en had de waarheid niet gesproken. Emotionele situatie voor een ram. Heel veel van jullie en een mensen, een ramman is gepakt en een heleboel problematische situatie. Een heleboel van jullie is nou succesvol overkomt een tweelingpersoon. Mensen krijgen inzicht over een tweelingpersoon en hoeveel geld een tweelingpersoon heeft genomen door te zeggen dat some soort van zaak was voor ze. Jullie maken mensen krijgen inzicht en heel veel informatie over een tweeling. Jullie maken mensen recognize dat een tweeling had een diefstal gecreëerd en had heel veel belastinggeld of geld genomen from a project of from some sort of a zaak. Is zoiets als een netwerk van een tweelingvrouw, een stiervrouw en een jong steenbok waar ze hebben manipuleerd het systeem om heel veel geld te krijgen onder valse benodigdheid. Een stierperson, een stierman is nou in een heleboel problemen of een stierperson is nou in een heleboel problemen aan een steenbokpersoon een heleboel geld terug te geven. Mensen recognize dat een jong steenbokperson probeert te vluchten en mensen in authority op deze persoon gepakt. Dus het is een week en maakt mensen leren. Oké? Mijn lezing is om mensen dingen te leren. Oké? En maak mensen, this is your house. The says house. Oké? This is your house. Dus kijk eens alles wat surround you. En deze mensen, de crave, deze mensen is een steenbok. Heel veel van jullie maken mensen overkomen een steenbokman en zijn zoon. En wat een steenbokman en zijn zoon heeft gedaan. Heel veel mensen recognize een groot diefstal van een heleboel geld. En dit is een situatie waar de Belastingdienst nou komt achter dat deze persoon is tussen de leeftijd van 25 en 50, had een heleboel geld. Dit was een netwerk en een groep van mensen. Het is een tweelingvrouw, het is een jong steenbok en een stier. Dat had collaboreerd. Zie, dit is een netwerk, een groep van mensen. Het heeft mee te maken met een Leo en zijn vrienden en kennis. En deze Leo en zijn vrienden en kennis hebben some sort of a network gecreëerd en heel veel geld opgelicht, de Belastingdienst, heel veel geld door iemand onder documentatie en informatie te verbruiken. Mensen gaan recognize dat deze mensen zijn in de buitenland en wat ze doet is iemand documentatie en informatie en Nederlandse documentatie en informatie te verbruiken en heel veel belastinggeld er teruggekregen aan de valse benodigdheid. Deze mensen wonen in het buitenland en mensen gaan nou recognize, want deze Leo is gepakt. Deze Leo en zijn vrienden zijn gepakt, oké? En Leo was zeer deceptief. Een jong Leo was zeer deceptief. En mensen nou beginnen om te bekijken hoe deze jong Leo is in Nederland terecht gekomen. En mensen nou recognize dat deze jong Leo have een boodschattenvrouw
of man samen met Iran heeft deze Leo documentatie en informatie in Nederland terecht te komen. En daar, zodra deze persoon in Nederland, die hebben ze buitenlandse vrienden en kennis, dat is een tweeling, een jong steenbok en een stier, have gemanipuleerd het systeem om een heleboel geld van de belasting om te krijgen. En die hebben nou gepakt. Een jong steenbok, deze persoon wordt opgepakt en is vastgehouden voor diefstal om manipuleren de belastingsysteem in Nederland om heel veel geld te krijgen. Een jong steenbok, deze persoon is jonger dan 50, oké? En die recognize wat deze Leo, omdat de Leo is gepakt en dan die recognize de samenwerking van deze Leo en deze jong buitenlander steenbok. Deze persoon is niet in Nederland, deze persoon is in de buitenlanden en heeft gefraudeerd door de verbruiken van iemand anders data en informatie om heel veel geld te krijgen van de Belastingdienst. Die hebben dik gegooid. En dit is wat ik zeg, dames en heren. Als jullie weten wat mensen willen doen en de fraud dat mensen creëren. Oké? En ik zeg tegen mensen, als jij denkt dat je doet iets en je gaat best wel weg daarvan. Nee. Weet je, daar is iets, karma. Karma, dames en heren. Oké? Dus maakmensen, het is een week van jullie maakmensen kom achter dat some sort of a project dat een weeskal zegt dat was voor ze. Mensen recognize het is niet waar. De weeskal heeft iemand anders project en ideeën gemanipuleerd en neem en heeft een heleboel geld verdiend en probeer te vluchten. En die gaat deze mensen krijgen. Dus een zaakman probeert te vluchten omdat deze zaakman recognize dat de belastingdienst is achter hem. Hij probeert te vluchten en die hebben hem geblokkeerd. Dus ik heb hem aan jullie verteld, als jij probeert te ontwijken en vluchten, het gaat niet helpen, oké? Het is wat het is. Voor de rest van jullie maakmensen, gaat nou echt achterkomen wat de stierman, misschien deze man is je man of je vader of zo. Alia vrouw is nou in heleboel problemen. Mensen recognize hoe devious Alia vrouw is. Alia vrouw samen met haar vriendin van in het buitenland. Hoe deze Alia vrouw en haar buitenlandse vriendin hebben zoveel geld kunnen verdienen. En daar is mensen beginnen te recognize dat een jong Leo en zijn buitenlandse vrienden en kennis wat ze zit om te doen. En die gaat nou recognize dat een jong steenbok is hierachter. Deze jonge dame is min jonger dan 50 jaar, oké? Tot en met 50 jaar, misschien dit jaar wordt ze 50 of zo. De verkeer, de fraude dingen dat deze persoon en hoeveel geld deze mensen hebben en de belastingdienst hou deze jong steenbok aan, samen met een jong tweeling. En een stier, want de stier besloot om, dat de stiermeisje besloot, nee, ik ga het hier uitkomen, ik ga niet naar de gevangenis met jullie. Want wat jullie hebben gedaan is niet goed. En deze stierpersoon besloot om te vertellen hoe het zit in elkaar. En vertel wat is gebeurd. Dus als je ziet, waterman mensen recognize hoeveel geld was genomen. Oké, waterman, het is de energie van overheid instelling. En waterman vrouw zit alles in te zoeken en recognize dat deze mensen gebruiken een Nederlandse persoon informatie en data. En recognize dat is hoe jullie Maagd is gepakt. Want jullie Maagd, jonge buitenlandse Maagdvrouw, wordt gepakt vanwege dat jullie jonge buitenlandse Maagdvrouw heeft dezelfde documentatie als een jong steenbok en een jong tweeling en een jong stier. Dat is hoe je wordt gepakt. Dus weet je, ik weet niet wie had jullie verteld dat de Nederlandse was, je kunt deze oplichterij doen. Maar weet je, jullie hebben geen idee, hè? Oké?
En dit is just een misselijke situatie, omdat nu jullie creëren probleem voor Amerikaners. Omdat jullie gedragen en creëren problemen. Dus whatever de problemen is, die gaat het oplossen. Want mensen nou krijgen inzicht. Want dat was mensen dat was aan de bel zitten pullen en pullen en pullen en zeggen, hey, het gaat niet goed. Okay, it's here is zit niet goed. Dus mensen gaan nou recognize dat van een project, hoeveel mensen profiteren. Dus iemand heeft zijn ideeën en een weegschaal is zeer deceptief. Een weegschaal, een stier gaat even vertellen hoe zeer deceptief een weegschaal is. En wat een weegschaal aan deze drie jonge mensen hebben gedaan. En deze mensen wonen in het buitenland. Hoe in Gods naam die hebben een Nederlands informatie gekregen. En hoeveel, want nu moet je gaan uitzoeken hoeveel andere Nederlandse informatie deze groep hebben. Oké? Is echt. Maar een Leo, een jong Leo, is hier achter wat is gebeurd. En mensen, deze jong Leo wordt gepakt van allerlei kanten, allerlei instituten gaat recognizen hoe ver deze jong Leo is geweest. Nou, voor de rest van jullie maakmensen komt best wel goed uit, omdat jullie maakmensen gaat nou echt inzicht krijgen. En een jong Steenbok man is ook in problemen, omdat een jong Steenbok man gaf data of gaf iets of help een oude man om iets te doen dat was niet door de boek. En die gaat deze twee mensen pakken. Namaste.